Ik ben daar denk ik bijna 30 jaar terug mee begonnen. En dat kwam eigenlijk met de emblemen van mijn vader, die wou die weggeven. En dat vond ik zonde. En zo is de geschiedenis van mijn vader van Nederlands-Indië en Suriname en dergelijke is begonnen te lopen. Ja, want nou zie ik van alles nog wat om jou heen. Ja. Wat is dit precies? Dit zijn de Nederlandse onderscheidingen, militaire onderscheidingen, oorlogsherinneringskruisen, alles van het Nederlandse leger. Ik verzamel dit, want ik vind eigenlijk gewoon zonde dat dat weggaat. Ja, een stukje geschiedenis vind ik belangrijk, vooral van Nederlands-Indië. Dat zegt mij wat, ja, ook omdat je vader daar gezeten heeft en ik heb wat ooms die hebben daar gezeten. En dan wordt het weggegooid en dan houdt het op. Ik heb een 6 kasten vol met emblemen. Mouwemblemen puur uit Nederlands-Indië, een klein stukje Suriname, Nieuw-Guinea en wat Korea. Ik bewaar ze in zulke kasten. Dan zitten ze direct mooi achter het kunststof, dat ze niet weggehaald kunnen worden, want dat overkwam mij ook. Ze waren van jouw stijl, bedoel je? Ja, ze zijn een keer met een reunie hebben ze een embleem van mij weggenomen. Ja. En die kom je niet meer tegen in die 70 jaar. Dat is konde. Ja, dat is ook zo. En dan moet je even wat uitgaven doen en dan maak je een bak en dan komt het achter plexiglas. En dan kunnen ze er wel naar wijzen, maar niet aankomen. Ik vind het een mooie hobby, een interessante hobby. Je hoort ook van mensen, hoor je verhalen. En je denkt van jongen, wat heb je een hoop meegemaakt. Dat de mensen gesneuveld zijn. Dat gebeurt natuurlijk in elke oorlog, maar dan ligt het heel dichtbij. Dat zijn vaste schoolvriend, waar die mee naar Indië is gegaan. Bij de eerste voet aan wal valt, mijn vader loopt door. De man bleek gesneuveld te zijn, maar ja, daar sta je dan niet bij stil. En mijn vader heeft zijn leven lang zijn pasfoto bij hem gehad. Dat griep jou nog gewoon. Dat is een bijzonder verhaal in jouw collectie dus in feite, of net? Ja. Sorry. Die emoties komen dan toch elke keer weer op? Soms wel. Dat komt dan dichtbij, hè? Ja. Want jou had het vochten in Nederlands-Indië, begreep ik het jouw verhaal. Mijn vader heeft in Nederlands-Indië 2 politionele acties meegemaakt. Hij heeft verschillende kameraden verloren. En dan ga je dan naar de reunies en dan kom je dat elke keer tegen. En dan zie je de tranen bij hun. Ze kunnen er met niemand over praten. En dat grijpt mij aan. Eigenlijk een vergeten leger. Maar die mensen zijn blij als ze op een reunie komen. Dus daar kunnen ze alleen maar praten over van wat ze daar meegemaakt hebben. En niemand anders begrijpt dat. Ja? En daarom zet ik mij in voor die mensen. Ik vind het gewoon mooi. Stukje filantropie. Ja, misschien wel. Misschien wel. Ja, maar goed, het trekt mij. En elk embleem wat op die mouw zit, heeft zijn eigen verhaal. Je bent wel veel. Van Heert, hè? Wij zijn van Heer, ja. Ja, dat zit wel vaak. Zijn wel, hè? Dat dacht je al. Ja. Ja, wij zijn een hindercarrière voor de kledingzaak. Ja, nou, Hij hem ja, hinders in de winkel? Wat zeg? Hij hinders in de winkel? Ja. Nou, nee, je bent even wat oorlog door, hè? Je bent jood met... Ben we jood met Poppenvoort? Maar de poppen voort? Ja. Wat dan? We gaan jood naar Bruggelenkamp. Daar hadden ze een show. En dan moeten we daar wat in de verruzie, hè? Dus, Bruggenkamp is een verzwaringshoes? ja, in Westereen, hè? Dus dan gaan we daar met er van alles wat klein hebben. Maar ik ben net de eigenaar. We ben gewoon wat helpers. De eigenaar die is je. Zit daar. Zie je wel? Dit is de eigenaar.
Maar je weer hek dames, hè? Maar wat zit er in de karre dan? Nou, dat zijn we... Die zijn ik even niet op nog, hè? En je mag er ook mee vraaien. Dan maar je even zitten. Aha. De laatste mode. Ja. Ja, de auto's zitten al in volk. En van waar is deze karre dan? Die is van zwaar van mij. Dus... En hij heeft hem goed uit helemaal in maten. Die gaan we even uit helemaal in maat, maar dat zijn er net. Dat doen we alle plezier. Ja. En ben je ook verkeerper? Nee. Ik ben gewoon wat laren en aan me lassen. Nou, ik vond dat je het aardig dienen nooit, hè? Ja, net. Dat dacht ik. Maar, nee, sure, dit ben een verkoopster. Die staan hier al hier, hè? Maar je mag graag wat helpen. Ja, natuurlijk. Ah, dus dan ken dat, hè?